Dat is een aardig hoor, ja. Eerst even uitzoeken wie met welke hond die erin. Welke hond was het ook mooi, Anton? Dat is 2 keer oranje, hè? Zet er wel nog in, staat hier, hè? De hond wel. De baas net? Ja, maar met dit, ja. Alleen het waar mocht alleen iets beter. Vroeger riep ik al een husky. Ja. En ja, toen ook wel, ik wil zeggen, mooi is het Trotbos. Ik wil van een stepje, maar ja, wij leren elkaar kennen en toen kwam het steeds meer en meer en meer honden. Nou, en dan... Zie hier 2 huskies en één Gondeer, of de laatste Gondeer, de tweede. Ja. En toen zou ik wel eens wel een husky hebben. Ik hier border collies. Ik mis het karakter en de sport. En nou, toen kwam Patrick in aanraking met de sport. En toen zeiden nou, een husky van de step is leuk. Dan kan ik 2. Nou, ben je wat zwitten? Nou, dan kan ik 2 van de step. Ja. Ja, dan zit op wedstrijd. Ja, vrouwen van Karken is ook wel leuk. Ik ga nou maar even sneller. Nou, dus zat dan bij Wietgroet en hier met size op laatst. Ja. Dus... Maar het is net bij die size hoen bleun, toch? Nee. Nee. Maar de bijen die vonden het ook leuk. En ja, toen moesten steeds hondjes van ons leren. Toen zijn we, nou, we hebben het eigenlijk wat hondjes bij hebben. Ja. Wat vies dat er nou zo leuk aan? Ja, vooral het samenwerken met de honden. Dat vind ik echt het leukste. En nou, dat kon ik echt in eigen gang een beetje keer met de honden. Want nou, bij wedstrijden is het wel een vastparcours, maar je kunt bijvoorbeeld alle kanten nog. Ja, maar het is net zo dat de hoen die uitleert. Nou, soms. Dit vind je toch leuk? Ik vind het prachtig. Dat klopt. Ja? Ja. Wat is het dan? Nou, het is de hoen en dij. Het is een team dus samen. We zijn niet zoals aan voetbal, maar ja. Ik ben Europees kampioen geworden en Nederlands kampioen. We zijn er de hele tijd mee bezig. We proberen 4 keer per week te trainen ongeveer. En dan om het 3 of 4 weken een wedstrijd. En misschien wel wat vaker, misschien om het weekend. Maar ze krijgt wat voor wedstrijd op het programma staat. Ja, maar dan best dus altijd maar die familie en de hoen. Ja, de beste altijd onderwijs maar iedereen. De best net, kiest net met mijn haten of ze ergens zin of zo. Daar is eigenlijk geen tijd voor. Nee, maar mist dat net? Ja, het is oors. De rakken ze wend om. Dit is nou 3 of 4 jaar Risa. En gaat het goed samen met de familie, met de zusjes en zo? Ja, zeker. Die vind ik ook prachtig. Soms is er ook wel discussie over de honden, want iedereen wil natuurlijk de snelste hond mooi. Ja. Dus vaak dan, ja, mooi zou je een voorkeur een beetje zo van welke wil je hem graag mooi. En dan proberen we dat we elkaar net in het vaarwet te zitten. En dat toch iedereen leuk starten kan met een snelle hond. En ja, soms lees ik dan wel wat wetter bij de wind. Dus ik nou, de bern naar de toekomst, ga maar. Nou, maar ja. Maar eens ben je maar fanatiek, zeg maar. Verslaafd. Ja, het is echt, als je 1 keer in het bos bent met een hond, en ja, er is niks mooiers. En in het bos vind ik het prachtig, maar in de sneeuw is het nog mooier. He, dan de stilte om die heen en alleen nog maar bos of weiland en dan kies maar in team. Ja, dat is het allermooiste. Dit is mijn lievelingetje. Ja? Ja. En waarom? Ja, karakter natuurlijk. En ik herinner het liefst met de hoen waar ik echt vertrouwen in heb. Waar ik echt, nou ja, ik weet dat hij 100% alles van me zult doen. Het wereldkampioenschap, dat ga ik met deze hond. Toen hebben we vorig jaar nog het Europese kampioenschap gehad. En dan ben ik met hem big winnen. Dus nou ja. Ja, joh. Nou, het liefst zie ik eerst winnen, maar mijn stiefbroer weer voor. Dus, nee. Ja. En hoe gaat dat dan in de familie? Ja, ik gun het hem wel. Ik bedoel, de volgende keer ben ik weer aan de beurt, dus dan ben ik wel weer. Dus, af en toe, ik ben tot de weekend ben ik net altijd. Want dan moet ik natuurlijk ook naar school. Hè. Oh, toch maar s'nachts ben ik er altijd en s'nachts probeer ik het ook altijd. Maar ja, ik kan natuurlijk ook werk, dus het is altijd wel even, nou ja, even plannen en alles. Ja. En uit in het weekend stappen? Nee. Ik ben liever met deze nog knuffelen, hè? Ja, serieus. Ik vind het wel leuk, maar net voor altijd. Ik ben liever aan het knuffelen met de hond. En vriendjes? Ja, ik heb vriendjes. Oké. Oh, die komt hier wel tussen? Nee, zeker niet. Nee, hij zei het ook wel eens van, wie zou je dan kiezen? Ja, nee, hallo. Tuurlijk. Ja, hoe is je nummer hier toch?
Zijn we nou wat minder lawaai, hè? Ja, ze zijn nou rustiger. Ze zijn nou een ding met die. En dan ben ze tevreden. Het is eigenlijk, naast werk is een dagtaak erbij. Ja. We hebben zelf rijstballen, hebben we er nog naast. Ja. Maar als je natuurlijk zo is niet te wekker en dan ben je eerst met de honden. En dan ontbijten machinaal en dan aan het werk. Ja. Ja. Maar jouw beide les? Ja. Ja. Zus Ruud. Gratis modderbak. Ja. Nee, tussenmidden neem ik sowieso 12 uur een pauze of vrij. Nou, rond middenuur ergens. Nou, dat hoen ik in de buiten kennen. Ja, Nou, wij de hoen, speelweiders thuis. Dus ik is een heerlijk een ding en dan lekker badje. Hoen heeft toch een oordag nodig. Ja. Nou? Ja. Maar en je hebt toch ook nog oren dingen? Of, Nou, weinig. Nou, het leuke is op een wedstrijd zoals ik te horen mensen die ik eigenlijk fan van deze sport binnen en alleen nog maar hiervan bezig binnen. En dan hartstikke leuke contact met dat erop. Dus dat is wel heel leuk, ja. Ja. En nou? Heb je zo'n grote wasmachine of hoe gaat het? Ja, in de wasmachine en dan stappen we in de lesauto's en dan gaan we aan het werk.